ga een lekkere, bekende klassieker zingen, maar een beetje een ander jasje. Maar je zult hem gelijk herkennen. Komt-ie. De nacht verdwijnt, is helder.
zal op mijn lippen zijn. Uw woord staat in mijn hart gegrift. En ik kan bidden met een nieuw lied. Ik zal u prijzen, Heer. U vult mijn leven met geluk. Ja, ik verheug mij steeds in u. En ik kan bidden met een nieuw lied. Ik zal u prijzen, Heer. Al ben ik zwak. Alles is mogelijk, alles is mogelijk, alles is mogelijk. Yes, alles is mogelijk, toch? Amen. Fantastisch om dat met elkaar te zingen. Alles is mogelijk. En we gaan kijken naar een stukje drama. En dat is ook een stukje letterlijke drama, denk ik. We gaan even kijken. Nou, Pukkie, nog maar 6 weken. Okay. Nou, wat een mooie situatie is dit, hè? Wat zien jullie? Een oude vrouw, en wat is er met die oude vrouw aan de hand? Ze is zwanger, oh, het is u opgevallen, ja, hè? Ja, ze heeft wel wat een buikje. Een hele oude vrouw die zwanger is. En wat komt dan bij je naar boven? Waar denk je dan aan? Vind je dit? Ja. Sarah? Maar wat vind je van de situatie op zich? Onmogelijk. Alles is mogelijk. Als je iemand zou kennen in je omgeving die zo oud zou zijn... En hoogzwanger, het zou toch wel een beetje vreemd zijn, of niet? Jij zou lachen. Kijk, dat past weer exact bij het thema. Ze zou lachen. Ik denk dat we hier best wel wat problemen mee zouden hebben in Nederland. We kennen allemaal wel van die verhalen van die mensen die op hun 50ste nog kinderen willen krijgen, of hoogzwanger zijn, of een vijfling hebben, et cetera. En dan kom je aan de ethiek. Is dit ethisch wel verantwoord? Vinden jullie dit ethisch verantwoord? Moet je nog als zo'n oude moeder dat willen? Vraag je je dan af, hè? Wat een absurde situatie zien wij hier. En we kijken even verder. Oma. Oma. Oh, dag kind. Heb jij nou echt met opa? Wat zeg je, meisje? Wat is er? Wat een mooi boek heb je daar. Kom, laten we gaan wandelen. Oh, het is al zwaar. Nog maar een paar weekjes. Weet je zeker dat het niet gewoon van te veel eten komt? Oh, was het maar waar, meisje. Oh. De eerste lach, hè? Ingestudeerd is dit, jongens. Wat lost hij dat toch eens snel op, hè? Goedemorgen. Fijn dat jullie er allemaal zijn. We staan vandaag stil bij de eerste lach in de Bijbel.
We zitten in een prekenserie, zoals Fedde ook al zei vanmorgen. Vandaag alweer de vierde van de vijf. Volgende week mag hij met Tieleman de serie afmaken. En we staan vandaag stil bij de eerste lach. En ze zeggen altijd, lachen is gezond. Lachen helpt je ook een beetje om met het leven om te gaan. Ook als je in moeilijke situaties zit. Ik vond het zo mooi gisteren toen ik bij Klaas Grondsma was. Dan ligt hij daar op het ziekenbed en heel veel functies zijn aan de rechterkant uitgevallen. En dan zegt hij, Wouter, ik ben morgen niet in de dienst hoor. Ik vind het mooi. Humor helpt om te relativeren. En omdat het dan ook in het thema van de lach staat vanmorgen, wil ik beginnen met een verhaaltje te vertellen. Waarmee ik mezelf ook al tegelijk in een lastig pakket breng. Omdat jullie het straks bij de deur, bij het handje geven, ook tegen mij kunnen gebruiken. Maar het gaat zo. Er was eens een kerkganger die bij de deur na afloop van de dienst tegen de dominee zei, weet u dat u slimmer bent dan Einstein? Nou, de dominee die gloeide een beetje van trots, maar toch ook wel nieuwsgierig naar het waarom, vroeg die, en waaraan heb ik dat te danken? Waarop die ander zei, van Einstein wordt beweerd dat hij zo slim was, dat maar 10 mensen hem begrepen. Maar van uw preek vanmorgen begreep helemaal niemand iets. En ik denk altijd maar, wie het laatst lacht, die heeft het grapje niet goed begrepen. Vandaag staan we stil bij de eerste lach en ik heb daar een prachtig plaatje bij. Nou, dit is niet het prachtige plaatje wat ik had bedacht eigenlijk. Oké. Het prachtige plaatje skippen we. Sommige eerste keren vond ik het best pittig om over te preken. Jullie weten dat ook als jullie die serie een beetje hebben meegemaakt. Ik heb een keer gepreekt over Abimelech. En dat vond ik lastig om daar echt iets vruchtbaars uit te persen. Om daar echt een goede boodschap uit te halen. Maar zo moeilijk als ik die tekst vond, zo fantastisch vond ik het om de tekst van vanmorgen te lezen en te bestuderen en daarin te duiken. Ik had gewoon zin in deze dienst en volgens mij was ik niet de enige als ik keek op Facebook hoeveel positieve reacties er was op de promo van deze dienst. En de vraag is, welk verhaal hoort bij de eerste lach? Wie weet dat? Sarah. Daar is geen twijfel over mogelijk. Rondom het zwangerschap van Isaac wordt heel wat afgelachen. Daar gebeurt heel wat. En Dirk en Reni Tinga zullen daar 3 fragmenten uit voorlezen waarin heel wat afgelachen wordt. En jullie mogen wel bij mij komen. En het zijn 3 verhalen, 3 stukken uit Genesis. We hebben al heel veel uit Genesis gelezen. Maar ja, dat heb je ook als je de eerste keer behandelt. Dan heb je best wel de kans dat het in Genesis zou kunnen staan. En Dirk begint te lezen uit Genesis 17. Vanaf vers 15. God zei tegen Abraham. Vanaf vers 15. God zei tegen Abraham, wat je vrouw Sarai betreft, voortaan moet je haar Sarah noemen. Ik zal haar zegenen en jou bij haar een zoon geven. Ik zal haar zo rijk zegenen dat er volken uit haar zullen voortkomen en er koningen van haar zullen afstammen. Abraham boog zich diep neer, maar lachte en dacht, hoe zou iemand van 100 nog een kind kunnen krijgen? Ja, prachtig. Abraham buigt zich neer en lachte. En later komen dan 3 mannen bij Abraham langs op het heetst van de dag en die bevestigen dit nogmaals. Genesis 18 vers 9. Waar is Sarah, uw vrouw? Vroegen ze hem. Daar in de tent, antwoordde hij. Toen zei een van hen, ik kom over precies een jaar bij u terug en dan zal uw vrouw Sarah een zoon hebben. Sarah, die in de ingang van de tent stond, achter de man, hoorde dat. Nu waren Abraham en zij op hoge leeftijd gekomen en de jaren dat de vrouw vruchtbaar is, lagen al ver achter haar. Daarom lachte ze in zichzelf. Zou de liefde voor mij dan nog zijn weggelegd, dacht ze. Ik ben immers verwelkt en ook mijn man is al oud. Toen vroeg de Heer aan Abraham, waarom lacht Sarah? Waarom vraagt ze zich af
of ze op haar leeftijd nog wel een kind ter wereld kan brengen. Is ook maar iets voor de Heer onmogelijk? Op de vastgestelde tijd, over precies een jaar, kom ik bij je terug. En dan heeft Sara een zoon. Geschrokken ontkende Sara, ik heb niet gelachen. Maar hij zei, je hebt wel gelachen. Dan verder in Genesis 21. De Heer zag om naar Sara zoals hij had beloofd. Sara werd zwanger en baarde Abraham op zijn oude dag een zoon. Abraham noemde de zoon die hij gekregen had en die Sara hem gebaard had, Isaac. En hij besneed Isaac toen deze 8 dagen oud was, zoals God hem had opgedragen. Abraham was 100 jaar toen zijn zoon Isaac werd geboren. God maakt dat ik kan lachen, zei Sara. En iedereen die dit hoort, zal met me meelachen. Wie had Abraham durven voorspellen dat ik ooit een kind de borst zou geven? En toch heb ik hem op zijn oude dag nog een zoon gebaard. Dank jullie wel, Dirk en Reni. Het plaatje is inmiddels tevoorschijn gekomen en ook wel op een heel mooi moment als we stilstaan bij de geboorte van Isaac. Nergens in de hele Bijbel, als je hem gaat uitdiepen, vind je zoveel gelach. Nergens wordt er zoveel gelachen als op dit moment in de Bijbel. En dat vind ik prachtig. Ik kan daarvan genieten. Het is de lach van een bejaarde, kinderloos stel genaamd Abraham en Sara. En de lach van Abraham die gaat een paar dagen en een paar verzen vooraf aan die van Sara. En Abraham wordt daarmee de eerste lacher van de Bijbel. En dit geeft dus ook gelijk inzicht in de hele Joodse traditie van humor. Joden hebben een gigantische humor. Ze noemen het ook wel zwarte humor, om te gaan met alles wat hen overkomt. En ook deze humor, deze eerste lach, wordt uit nood geboren. Ze zitten in een vreemde situatie en dan is er die humor. En ik ben er blij om dat deze eerste humor in de Bijbel op deze manier tevoorschijn komt. En dat het niet is dat Moos over een bananenschil uitgleed. Of dat een Moabiet en een Ammoniet samen in het vliegtuig zaten. Van die standaardgrapjes. Maar dat dit de eerste keer is wat een prachtexemplaar van humor van lach in de Bijbel. De humor wordt hier geboren. En dat is letterlijk en figuurlijk, want wie weet wat de naam Isaac betekent? Hij die lacht. Kan het nog mooier? De humor wordt hier op dit moment geboren, wanneer Isaac geboren wordt, hij die lacht. Sara's onvruchtbaarheid deed haar en haar man langdurig verdriet. En toch lukt het hen om op het moment dat het over die onvruchtbaarheid gaat, daar overheen te stappen en te gaan lachen op het moment dat ze wordt gezegd dat ze een kind zullen krijgen. Ze zien er de humor wel van in. De aankondiging van een zwangerschap en een geboorte beschouwen ze beide in eerste instantie als een goede grap. Wonderlijk. En Abraham die lacht het eerst en ik wil er even bij stilstaan. God die sprak met Abraham. En die zegt, Abram, zo heette hij eerst, jouw naam moet veranderd worden in Abraham. Prima. Daarna zegt hij, vanaf nu, vanaf dit moment, moet jij en iedereen die uit jou stamt, besneden worden. Oh. Maar we lezen geen reactie bij Abraham. Daarna zegt hij, Sarai, jouw vrouw moet voortaan Sara heten. En Abraham, die ondergaat het allemaal gelaten. We lezen geen reactie. En toen pas, alsof God het nog even te binnen schoot, liet hij de bom vallen en zei hij ook, bij Sara zal ik je een zoon geven. En Abraham, die niet zo enthousiast had gereageerd op de naamsverandering en op het feit dat zijn voorhuid verwijderd zal worden, schiet in de lach. En er staat
nou ja, je zou het zo kunnen lezen dat hij omvalt van het lachen. Er staat letterlijk dat hij voorover op zijn aangezicht viel en begon te lachen. Nou ja, ik weet niet hoe eerbiedig je het wilt zeggen. Als wij hier heel eerbiedig zijn, dan zeg je gewoon van nou, dat was een heel klein lachje. Maar als je een beetje durft, zeg maar, dan zou je ook kunnen zeggen, hij viel gewoon op dat moment om van het lachen. Maar dat snap ik ook wel, want het lijkt toch ook zo absurd als je hier die vrouw bespreekt. Een oude vrouw op leeftijd, die hoogzwanger is. Het lijkt toch ook absurd. En die volgorde van de dingen die God aan Abraham vertelde vooraf, die hadden wel een reden. Want Ismaël was daarvoor al geboren en God die verandert de naam van Abraham. Wil daarna dat hij besneden wordt, geeft hem een nieuw verbond, zodat het kind wat dan zal komen, Isaac, een vader heeft met een nieuwe naam, die besneden is en een nieuw verbond heeft, want zegt God, met Isaac verbind ik mij. En dan Sara haar lach. Zomaar komen daar drie mannen aan. En als je iets wilt leren over gastvrijheid en hoe ze in het oosten omgingen met gasten, moet je dat stukje eens lezen. Wat Abraham allemaal doet voor die vreemdelingen die midden op de dag eens voorbij komen. Later blijkt dat het drie engelen zijn. En deze drie, van deze drie komen er maar twee aan in Sodom en Gomorra. En weten we dat verhaal wat daar gebeurde bij Sodom en Gomorra? Er komen maar twee aan bij Sodom en Gomorra. Maar wie kan rekenen, die weet dat twee en drie, er zit één verschil tussen. En wie was die derde persoon dan? En ze geloven dat het God zelf was. God zelf kwam als man bij Abraham. Wonderlijk toch? Drie mannen bezochten Abraham en ze hebben menselijke trekken. Want Abraham wast hun voeten. Hij laat ze in de schaduw zitten en hij zet ze een middagmaal voor. Geen kozere maal, want er wordt vlees met melk en boter opgediend. Ik dacht kennelijk gelden de spijzigingswetten niet voor God en zijn engelen. Tijdens deze lunch zit Sara, zoals het een fatsoenlijke Bijbelse vrouw betaamt, niet bij de maaltijd, maar is ze bij de tent. Zit ze in de tent, ze eet niet mee, maar ze luistert wel mee. Ze luistert mee. En wanneer dan wordt verteld dat ze zwanger zal worden, dan lacht deze hoogbejaarde Sara in haarzelf. Zo staat het er, in haarzelf. We herkennen dat wel, dat iemand iets zegt, dat iemand struikelt op een podium. Nou ja, nee, jullie lachten niet in jezelf. Dat is waar. Maar dat je even in jezelf moet lachen. En dat is wat Sara deed. Net als Abraham vond Sara deze aankondiging van God vermakelijk. Het zal toch niet, het kan toch niet. En hoewel God geen aandacht schonk aan die lach van Abraham, doet hij dat nu wel bij Sara. Hij besteedt er aandacht aan. Want God weet wat er in een mensenhart omgaat en hij zegt, waarom lacht zij? Waarom lach jij, Sara? En geschrokken van haar ontdekking, haar ontwapening, zegt ze, oh, maar ik heb niet gelachen hoor. Sara, lieve Sara, je hebt het tegen God hoor. Je hoeft niet te liegen. God weet alles. Ik vind dat zo mooi. Ik heb niet gelachen, God. Je hebt het tegen God zelf. Die alles weet. En God zegt, je hebt wel gelachen. En wat ik zo mooi vond aan dit stukje is, dat je ziet dat Sara eigenlijk en ook Abraham een beetje moeten lachen om Gods plan. Ik wil het toch eerbiedig houden, ze moeten eerbiedig, maar toch wel een beetje lachen om Gods plan. Waar zie je dat nou in de Bijbel? Ze snappen het niet en ze kunnen er ook niet bij. En misschien vanuit een bepaalde verwardheid lachen ze ook een beetje van, nou, maar dat kan toch niet. Dat is toch niet mogelijk voor God. En dan zegt God, is er ook maar iets voor de Heer onmogelijk? En nee,
is het antwoord: God houdt zijn belofte, het kind wordt geboren. En Abraham noemt hem, hoe toepasselijk, Isaac. En toen Sara ontdekte dat God zijn woord hield, en dat ze dan eindelijk na een leven van onvruchtbaar zijn, een leven van verdriet om geen kind te kunnen krijgen, dan toch eindelijk een kind krijgt. Een kind aan de borst mag houden, een kind groot mag, een kind mag laten opgroeien. Dan lacht ze. Juist door die zegening, juist door dat bijzondere wat God voor haar gedaan heeft. En juist voor de eer die het in die tijd was dat jij een kind aan je man mocht geven, gaat ze lachen. En dan zegt ze die mooie woorden wat ook het thema is: God maakt dat ik kan lachen. En ik dacht, wat is dat een mooie zin. God maakt dat ik kan lachen. En ze zegt opgewekt: iedereen die dit hoort zal met mij meelachen. Lieve mensen, bij God is geen weg te wonderlijk. Wie je ook bent, waar je ook in zit, wat je ook gedaan hebt, waar jij je schuldig over voelt, hoe onmogelijk jij het ook acht dat God bestaat, bij God is niets onmogelijk. En God heeft humor door aan zulke oude mensen nog een kind te geven. Ik dacht, wat zal het volgende zijn? Straks dan geeft hij ook nog een kindje aan een maagd, stel je voor. Dat is Gods humor. God die kan tot bloei laten komen dat wat verwelkt lijkt. Uit onvruchtbare grond kan hij de mooiste plant laten opgroeien. De meest stugge mens kan die week maken. De hoogste muur die jij hebt gebouwd, kan die afbreken. En de grootste scepticus of atheïst kan die bekeren. Als hij zichzelf bekend maakt aan die persoon, voor God is niets onmogelijk. Als jij in je leven van die momenten hebt gekend, waarvan je op het, misschien op het moment zelf wel dacht van, nou, dit is gewoon iets aards. Maar achteraf besefte je, dat is God geweest. Zoals die man bij Abraham kwam en achteraf God bleek te zijn. Als jij kunt getuigen van beloftes die jij aan God hebt gedaan, als u dat doet, Heer, dan zal ik dat doen. Of als je kunt geloven of in je leven ervaren hebt dat beloftes van God uitgekomen zijn bij jou. En misschien ben je ze alweer vergeten. Maar probeer je ze weer te herinneren hoe trouw God aan jou geweest is. Wees dan blij. Lach dan. Wees verheugd. Laat je hart opspringen van vreugde. Glimlach eens naar God. En glimlach eens naar je naaste. Als je dat opzoekt, wat een lach eigenlijk allemaal doet met een mens. Het maakt jezelf blij, het maakt endorfine aan, dat is een soort van drugs die je een blij gevoel geeft. Maar ook andere mensen worden blij als jij naar ze lacht. Zij lachen door. Ik weet nog steeds hoe een meisje een keer in Zwolle naar mij lachte en mijn hele dag blij was, vrolijk was. Een lach doet iets. Als jij kunt getuigen van wat God in jouw leven heeft gedaan, dat hij jou vast heeft gehouden, of dat hij op een of andere manier zich ook maar aan jou bekend heeft gemaakt, lach dan. En verblijd je ten alle tijden, ook al staat het huilen je nader dan het lachen. Zodat je met Sara kunt zeggen: God maakt dat ik kan lachen. Mag ik jullie voorgaan in gebed? Ja, trouwe Vader, u die mensenharten kent, weet wat in ons omgaat. Weet hoe wij in het leven staan. Weten waaraan wij denken. Voor wie wij niets verborgen kunnen houden. Voor wie wij niets kunnen ontkennen. Wij willen voor uw troon komen. Met ons hele hebben en houden en alles wat we zijn. En Heere, we danken u voor het leven wat u gegeven heeft. Voor dat wat u aan ieder van ons geschonken heeft. En Heer, dat is heus niet alleen maar vreugde. En niet alleen maar glimlachen. Nee, daar zit vast ook een hoop pijn bij. Wat wij zoal in het leven te verduren krijgen. Zoals we ook recent weer geconfronteerd werden met een beroerte.
Heer, er is pijn, er is verdriet. Ons hart krimpt en verschrompelt als we denken aan wat er gebeurt in Irak en in het noorden. Het doet ons pijn, Heer, als we horen van die vreselijke berichten. Ook over het Ebola-virus. Duizenden mensen al gestorven door een uitbraak van ziekte. En Heer, we weten er soms niet hoe we ermee om moeten gaan. Soms steken we ook wanhopig onze handen in de lucht. Waarom, God? Waarom gebeurt het? U kunt het toch veranderen. En Heer, de moeilijke vragen hebben geen snel antwoord. Heer, maar vandaag zijn we hier bij elkaar om stil te staan bij al het goede wat u wel gegeven heeft. Waarvoor we dankbaar willen zijn. En als we eraan terugdenken, dat we beseffen dat u het allemaal gegeven heeft. Dat u erbij was, dat u trouw bent en dat u het nooit heeft losgelaten. Zoals u deze gemeente nooit heeft losgelaten. Al die meer dan 125 jaar dat u met ze onderweg bent, u heeft ze nooit losgelaten. Al deze mensen die hier zijn, ik geloof niet dat iemand hier toevallig vanmorgen is. U heeft ze niet losgelaten. En Heer, mogen wij een klein beetje van u ontdekken op deze morgen. En mogen wij ook leren om een beetje te glimlachen terug naar u. En een beetje dankbaar te zijn voor wat u geeft. Want u brengt vernieuwing steeds weer aan alles wat leeft. Heer, als wij in een dorre woestijn zitten en het snikheet hebben en we geen hoop voor ogen hebben, dan geeft u water. Dan geeft u water die verfrissend vrij is. Het is uw rivier die vreugde geeft, Heer. En door die rivier mogen onze voeten weer gaan dansen, ook al lijken ze zo van steen. Door die rivier zingt ons hart een lied, Heer. Wij willen een lied zingen door die rivier, omdat we door uw water gelavend worden, de dorst gelest wordt. Door die rivier gaan onze ogen lachen. En wilt u ons daar de komende week bij helpen? In Jezus' naam. Amen. Ontvang het om niet. Kom drink het water.